Filmke 6. Het dakje op de A, E en O. Inleiding. Het dakje of kapke komt in het Friesk op de loeren A, E en O voor. Het dakje jouwt aan dat de uitspraak van zijn loerd langer wordt. Op de U komt ek wel een dakje voor, maar die stavingsregel wordt in Filmke zongen uitlijn. Uitlis en voorbeelden E-dakje. Het dakje op de E jouwt aan dat de uitspraak langer wordt. Begelijks lezen, bed, dad en solidair. Het kan wezen dat als een woord langer maken wordt, dat het dakje komt te vervallen. Begelijks een grut bed en een liets bedje, een hege brege en een fietsbrechtje. Daarbinnen liek wel straaie uitzonderingen. Dat binnen woorden die het wol met een lange E uitsprutsen worden, maar geen dakje krijgen. Dat binnen geërs, bijen en feesten. En deze woorden moet men uit de holle leren. Uitlis en voorbeelden A-dakje en O-dakje. Het dakje maakt het ek de uitspraak van de A en de O langer. Hier geldt ek dat als een woord langer maken wordt, dat het dakje dan komen kind te vervallen. De uitspraak jouwt aan of er wol of net een dakje skreun worden mat. Bijgelijks zoon, zantig, ien bouwelen, 2 bouwen en een krinte baltsje. Oefenje. Zet de naaikomende Nederlandse woorden en zinnen oer naar het Friesk. Friesland, stokbrood, afvragen, literair, zoute soep. Hij had de handdoek in de hand en zij riep de 7 kleinkinderen. Zet nou eventueel het filmpje op pauze. Antwoorden? Friesland, stokbouwen, afvragen, literair, zoute sop. Hij hie de handdoek in de hand. Zij raap de zoon benjesben.